De bezuiniging van €17 miljoen op de regionale omroepen wordt een jaar uitgesteld. Dat heeft staatssecretaris Dekker juist besletten. Hij had het met Roos, de organisatie van de regionale omroepen. Dekker komt de regionale omroepen te meten, terug de omroepen €8,5 miljoen extra te aan voor de staande frictiekosten. Dat zijn de kosten die het maken worden voor de reorganisatie. Tot dit stuit praat de Eerste Kamer hoe de nieuwe mediawet van staatssecretaris Dekker. Verslagjouwer Onno Valkenaar die is erbij. Onno, het is al voor de tweede keer dat de Senaat hem boegt over die nieuwe wet. Ja, dat is een hele bijzondere gang van zaken. En senator Joop Atsma van Zuisterveer die neemt het, krijg ik een soap. En hij die een voleindig beroep op al zijn collega's om nou net in te stemmen met deze nieuwe mediawet. Hij had zijn van hoort de wet on. Staatssecretaris Dekker had al zijn dat er een oorvoorstel komen moet voor de regionale omroepen. Ik een reparatiewet voor de landelijke omroepen. Waarom zoen je in de goedegiet nou een wet ondernemen die het ontsluitend net eens uitvierd werden kan. Collega's, doch het net. Dat weer de oproep van Joop Atsma. Dat zei het CDA er in de Eerste Kamer. Maar de vraag is nu, krijgt Dekker die nieuwe mediawet nou nog door de Eerste Kamer, Joert? Nou ja, het is een bloed spannend. Joop Atsma zit weer het zelfs de grootste oppositiepartij, het CDA. Ja, en die partij had de boel je wel op scherp zet. Want het CDA stelt hem hier in de Senaat heel oors op als je er in de Tweede Kamer. Want daar stemde het CDA nog in met de nieuwe mediawet. Dus dat is een bijzondere politieke situatie. Ja, en dan haal je Jan Nagel van 50PLUS, van de Orderenpartij. Hij beroept op een aantal steeds ruchtgeleerden, onder andere professor Elzinga uit Greens. Die zei van ja, steeds ruchtelijk ken dit net tot de beugel. Lid oors de Raad van State nog een keer naar deze gang van zaken. Maar stem nou net in met de mediawet. En dan is de vraag van zelfs, wat doen de orenpolitieke partijen? Wat doet D66? Wat doet de ChristenUnie? Ben die gevoelig voor het pleit van CDA en Jan Nagel van 50PLUS? Of gaan ze toch met Dekker mee? Nou, dat is dan inderdaad even een afwachting. Valt er ook een besluit verwachting trouwens hoe de zelfstandigen van Omroep Friesland? Nou, de zelfstandigen van Omroep Friesland als zodanig zit net op de agenda. Wolven zelfs de moosje van Hendrik ten Hoeve. En het gaat dan over de status aparte van Omroep Friesland. Nou, die had wat losmaken hier. Want Limburg vreeg het nou om een status aparte voor L1, voor de Omroep daar. En Oeriesel had hetzelfde die een voor RTV Oost. Net hier al zonder argumenten, want ja, het Neder-Saxisch, het Twents en het Limburgs binnen erkende minderheidstalen in het Hoornvest van regionale en minderheidstalen. Ik ben heel benieuwd wat Dekker daar aan zijn is. Ja, we wachten zitten Onno Valkenaar in de Senaat in Den Haag. Dank u wel voor dit moment.